Hallo, ik ben Nelly. Hallo, ik ben Liva. Toen we net geboren waren, dachten ze dat we het niet zouden overleven. We staan hier nu. We zijn 18. Neve and Nelly are Craniopagus conjoined twins. Born with their craniums fused together, they are attached at the back of their heads. With only 6% of conjoined twins being Craniopagus, they are the rarest kind in the world. Los van ons lichaam, maar vast aan ons hoofd. Nee, we hebben niet eens wat hersenen. Nee, we kunnen elkaars gedachten niet lezen. Ik zou niet eens willen wat je niet van denkt. Wat vind je? Ik heb een paar redenen voor. Dat betekent dat iedereen zijn eigen ding kan doen. Lopen, praten. Eerst poetst de ene en dan draaien we om. En daarna poetst de andere en dan draaien we om. Now living in the Netherlands, the twins started out life in very different circumstances. Wij woonden in Suriname, dat is in Zuid-Amerika. En mijn moeder is erachter gekomen tijdens de bevalling dat ze inderdaad een Siamese tweeling had. En toen zij geboren waren, het was heel erg negatief. Men ging zich afzonderen van onze familie. En die gaven ook aan van dat het mogelijk met voodoo te maken heeft. Mijn zusjes zijn op jonge leeftijd eerder naar Nederland gekomen met de mogelijkheid om gescheiden te worden. Dat wilden onze ouders voor een betere leven voor hun natuurlijk. On investigation, it was discovered the twins share an important vein in their head, which makes it impossible to separate them. Ze hebben inderdaad een levensslagader dat hun in leven houdt. En inderdaad, als ze daar, en dat moet in feite, als je uit elkaar wil halen, moet je dat scheiden. En als ze dat doen, dan mogen ze begraven en dat willen we niet, hè? Now 18, the twins have learned to adapt to their condition, with just a few frustrations. Oh, we toch beter kunnen vragen waar de afstanding is. Dus bij het bewegen naar een van jullie meer de baas dan de ander? Nee, we zijn even de baas. Nou, als je niet wijst, is soms ik denk dat het soms de baas is. Dat zijn we gewend. Zo lopen we al ons hele leven al zo. Maar die afstandsbediening zoeken is net vragen op problemen. En waar is de spiegel voor? Om te kijken naar de televisie als ze die afstandsbediening konden vinden. Ik zie ze gewoon als mijn zusje. Ik ben niet anders gewend. Het voorzichtige was wel een beetje vervelend. Je wilt je ding doen en iedereen herinnert je eraan. Je hebt geen tijd om te leven naar wat er morgen komt of zo. Als we buiten komen, kijken die mensen echt heel lang. Omdat wij hun niet wilden buiten brengen in verband... Ja, mensen zijn best wel heel erg gemeen. Nou, ik weet, maar daar was ik ik was best wel jong daarin en zij ook. We liepen op straat en dan worden vragen gesteld van waarom heeft jullie ouders jullie niet geaborteerd? Dan denk ik, domme opmerkingen te maken, te wijzen, heel disrespectvol. Onze oudste zus Rosianne hebben we best wel steun aan. En wanneer mensen een beetje zich aanstellen, komt ze altijd voor ons op. We houden wel van haar. We houden wel superveel van haar. Having put up with the looks for this long, Neve and Nelly decided to take back control and started their own YouTube channel. We hebben een eigen YouTube-kanaal zodat mensen meer weten wie we zijn. Nou, zodat we mensen kunnen ophouden met kijken en kunnen snappen ook. We zijn ook hele lieve meiden.
We hebben niet alleen maar we zijn niet alleen de meisjes met beperkingen. Er zijn veel tussen zien hoe ons haar wordt gevlochten. En natuurlijk hoe we naar de concert gaan. We kunnen reacties zien. Dat het niet alleen maar negativiteit is. 2 verschillende eigenschappen. Dus het zijn echt 2 verschillende meiden. En dat ben ik ook blij dat ze ook willen laten zien, want dat hebben ze ook natuurlijk. Want er is zo'n levensverwachting gegeven van nog geen 10 jaar. Maar als die levensverwachting voorbij zijn, ze zijn gelukkig nu 18 jaar, dan kijk je dan terug naar je leven en denk je, wauw. Ja, wie had het verwacht van toen jullie geboren werden, dat jullie de 18e verjaardag zouden halen? Niemand. Ik vind dat ze heel veel hebben bereikt. Ze zijn ook veel gegroeid. Ik denk dat de toekomst wel positief kan worden. We zouden ook helemaal niet gescheiden willen worden. Zullen we maar gezond zijn. Dat is het belangrijkste. Plus 1 voordeel. Als we bijvoorbeeld jarig zijn,